Hallo dames en heren, fijn dat je weer kijkt naar mijn YouTube-kanaal Gewoon Elias met weer een gloednieuwe video. Dag 3 van de stage zit er eindelijk op. Morgen is de laatste dag van deze week, want donderdag en vrijdag heb ik congé of vakantie. En dan volgende week nog eens een week. En ik werk ergens in Herentals, maar ik zeg niet de naam van het bedrijf. En vandaag gaan we mijn lievelingseten maken ook. Mijn lievelingseten is eigenlijk, zijn eigenlijk drie dingen. Frietjes. En ook een stukje vlees, maar het vlees kan van alles zijn. En saus is meestal tartaar. En dan de tweede is macaroni. De vierde is spaghetti. De derde spaghetti bedoel ik dan. Of de vierde, het maakt niet uit, wat ik nu. De eerste was frietjes, maar het vlees maakt niet uit. Met tartaar. Dus de eerste staat frietjes met tartaar en vlees. Op tweede staat macaroni, 3 spaghetti. 4 frikadellen met krieken. En dat gaan we vandaag maken, frikadellen met krieken. Ik ben er zo zot op. En mijn broer Jan van trouwens ook, dus... Ja, maar zeg ik niet zo van frikadellen in krieken? Ik vind het heel lekker. Ik vind nu zijn reactie. Ik vind het heel lekker. Wacht, ja, want pas mijn kop naar boven. Ik wil uw reactie komen. Ik vind het heel lekker. En het is ook, dat is ook mijn lievelingseten. Ja. Echt serieus. Dat is ons lievelingseten eigenlijk, dus. Hè? Zeker. En we gaan misschien ook buiten opnemen, buiten filmen. Dus als jullie nog content voor mij verzinnen, verzin content voor mij, want dat is voor mij moeilijk voor een video te maken. En in video's, ik probeer dagelijks te vloggen, maar de content vinden is wel moeilijk. Dat geef ik eerlijk toe, dus content vinden is moeilijk. En dan denk ik nu, misschien tot het volgende shot. En ja, beste mensen, hier is shot 2 dan terug. We gaan ook gezelschapsspelletjes spelen. Gaan we vandaag ook spelen, gezelschapsspelletjes, omdat ik dat ook leuk vind. We gaan eerst de Jenga spelen. Dus Jenga, ik heb dat gemaakt op school vroeger. Allee, wat ligt er nu weer ergens? Meld die zakken niet. Sorry beste mensen voor het lawaai, maar... Ik ga eens vragen aan mijn moeder. Mama, ja? Waar is dat Jenga-spel ergens? Daar is wel even dat ze nooit blijft gezien. Alsjeblieft, ja. Ik ga gewoon een gezelschapsspelvlog maken. Dan heb ik toch iets van content. Ik kan ook eens oude foto's van vroeger laten zien. Dat kan ik ook doen in deze vlog. Oude foto's van vroeger laten zien en een gezelschapsspelletje maken. Of oude foto's laten zien van vroeger morgen doen. Want dan heb ik iets meer ruimte voor iets meer content. Snappen jullie? Ja. Ik heb het al. Ik heb het. Sorry dat jullie mij in beeld hebben. Hier is dus het Jenga. De door toch bekend in handen zeker? Hier is dus dat Jenga-spel. En we brengen het nu terug naar de tafel, dat Jenga-spel. En nu pak ik iets beter op beeld, vind ik. Ik vind dat de camera nu veel beter op beeld slaat. Ik dacht dat ik veel beter op beeld pak. Ik ga de Jenga even neerleggen, hè. Want de frikadellen en de balk met drie gaat toch nog lang duren, hè. Dus. En als ik nu een handen knipper, dan staat de Jenga-toren. En ja, beste mensen, de Jenga-toren staat al, zoals jullie zien. En we gaan Jenga spelen, maar we doen dat niet alleen zonder muziek, we gaan het natuurlijk doen met muziek. Ik zal wel een playlist opzetten. We gaan naar Jenga, want je hebt zoveel zijn playlist. Maar uw examen bedoel ik. Ik zou dat wel doen.
Dat is mijn moeder. Mijn moeder kwam een beetje in de achtergrond, maar als ze flits dan, dan zien ze niet helemaal. Ik doe dat zo gedaan, ik ben dan zo snel hup, gedraaid. Gewoon maar eens op. Maakt niet uit. Ik heb internet. Gewoon en internet opzetten. Dan moet je internet gewoon opzetten, ja man. Je hebt een optie. Ja, is dat niet? Ja, we gaan nog zo op internet. Dat is hem niet. Weet hij niet. Zie? Oké, nu ga ik gewoon muziek opzetten. Pak zeg gewoon muziek maar dat je wilt, ja man. Dat is zelf binnen met muziek. En we gaan er ook een spelletjes vlog maken. Een gezelschapsspelen vlog. Ja, dit komt eerst doen. Ik had er hier binnen. Dat is moeilijk zonder zelfstikse mensen. En eens de toren valt. Volt, als ik aan het zeggen. Eens de toren valt, beste mensen. Stop dit spel en ga over naar een ander spel. Maar een 3 blijft wel aanstaan. Als ik een ander spel wil doen? Ja. Wel ik dan? Monopoly misschien? Het duurt veel te lang. Een stuk zoeter dan. En je moet ook snappen dat nog. Dat is echt moeilijk vloggen, hè? Ik kan weten van een GoPro pakken. En het toren valt, beste mensen. Ik ben dus gewonnen. Mijn broer Jan is verloren, maar knap wat hij heeft meegespeeld. Handje ervoor. En dan gaan we over naar een ander gezelschapsspel. Of misschien het zo laten. Het zo laten, hè? Het zo laten en nu de video afsluiten? Ja. Jo, beste mensen, dit was weer het einde van de video. Sorry dat ik geen lange vlog op mijn lijn zit. En zeg zeker in de video welke video's ik nog allemaal moet maken. Want content maken is voor mij heel moeilijk. Dus zeg in de video's welke video, zeg in de video welke video's ik later nog moet maken. En zeg nu wat ik altijd zeg en dat is... Ciao.